bij deze nieuwe motormobilist video. Vandaag gaan Vincent en ik even een ritje naar de haven van Vlissingen maken. Het komt maar zelden voor dat we allebei tegelijkertijd tijd hebben, dus als het kan, dan moeten we dat waarnemen. Dus eindelijk weer eens een video waar we samen rijden. We gaan lekker via de oude Rijksweg. Geen snelweg, dat is maar saai. Gewoon een lekker stukje toeren en genieten van het mooie weer. Want mooi weer is het, want het is 13 graden zag ik net. En dat midden in de winter. Het is alleen jammer dat als wij met elkaar praten, dat je alleen maar mij hoort. Ja. Nou, we rijden hier langs een huisje op de dijk. Dat is een monument. Dat is een uitkijkpost van als ze vroeger de bombardementen gingen oefenen. Dan werden de houten bommen in de polder gegooid. En vanuit dat huisje en een huisje dat er en verderop stond, konden ze dan zo'n driehoeksmeting doen. En dan konden ze kijken waar de bommen terechtgekomen waren. Dat wordt natuurlijk al lang niet meer gebruikt, maar dat huisje is een monument geworden. Nou, we rijden de gemeente Rijmerswaal in. Het is gewoon warm, joh, met mijn motorjas aan. Als je een koude zomerdag hebt, is het dezelfde temperatuur. En nou is het een warme winterdag. Ik even op je snelheid letten. Ik heb hier al twee keer een bekeuring gehad. Ik heb één keer de foto ook in de video gebruikt. Ja, je kan de foto opvragen. En dat doe ik altijd. Als ik dan moet betalen, dan wil ik de foto hebben ook. Oh ja, de crime scene. Nou ja, ik moet zeggen dat ik tegenwoordig er toch altijd net iets voorzichtiger als eerst langs rij. Nou, het is ook een gek punt natuurlijk, hè? Dat je de bocht hebt die doorgaat en de rechterweg die eigenlijk waar je moet stoppen. Nou ja, dat vrouwtje heeft gewoon niet opgelet toen ze tegen je aanreed. Ik bedoel, die auto voor je krijgt wel voorrang. Groen. Nou, hier gebeurde het. Alleen vanaf de andere kant dan. Deze rit film ik nog met GoPro 8 op het stuur.
en een GoPro 3 op mijn helm. Maar als het goed is, komt vanavond mijn GoPro 12 binnen. Dus ik hoop een volgende rit te kunnen filmen met een GoPro 8 met MediaMod op de helm en een GoPro 12 op het stuur. En dan ga ik ook de nieuwe mogelijkheden van de GoPro 12 eens mee experimenteren. Dus wacht gespannen af tot de volgende video. Die zou nog mooier moeten zijn. Ja, daar gaat een Ducati. Ducati Monster. Rij jij nou met je helm open of dicht? Oké, nou, ik rijd met mijn helm open, maar dat is het voordeel van het grote scherm. Ik rijd bijna, tenzij het heel hard waait of heel koud is, dan doe ik hem dicht. Maar anders rijd ik altijd met mijn helm open. En op de snelweg doe ik hem ook wel eens dicht. Nee, ik heb hem eigenlijk, tenzij ik op de snelweg rijd, heb ik hem bijna altijd open. Vind ik wel het lekkerste. Jongen, wat een lekker weer zeg. Echt zeldzaam lekker. Het zal best heel slecht zijn die global warming, maar voor nu is het lekker. Wat een wijd landschap hè. Jij hebt natuurlijk nooit bewust in de stad gewoond, hè? Nee, als je zelf zo in Den Haag gewoond hebt, of in een andere stad denk ik, dan ga je dit des te meer waarderen hoor. Nou, ik zie in de verte al de boortorens, of de, hoe heet het, de boorplatforms bij Vlissingen in de haven. Heel lang geleden heb ik nog wel eens op zo'n een weekje op zo'n boorplatform gewerkt. Toen werkte ik bij Rijkswaterstaat. En toen hebben we een week lang moesten we het verkeer rond het booreiland zo in kaart brengen. Dan gingen we met de helikopter erheen. Een week daar gezeten en 6 uur op, 6 uur afwerken. En dan met de helikopter weer terug naar Schiphol.
Dat is wel een leuke belevenis. Ja. Enorme machine daar zo. En al die olieplatforms. Ja, het is wel een heel apart gezicht, hè? Wat een enorme constructies allemaal. Nou, nu rijden we dus langs het havengebied van Vlissingen. Met alle industrie waar ze de boortorens of de boortplatforms maken. Waar ze de funderingen voor windmolens op zee maken. En verder alle havenactiviteiten die je in elke haven vindt. Het is altijd een hele aparte omgeving om rond te rijden. Beetje surrealistisch, beetje science fiction-achtig. Kijk eens even wat een auto's. En allemaal autotransport treinwagons. Een heleboel. Toen ik nog elke dag met de trein naar mijn werk ging, toen station Berg op Zoom, zag je wel eens die hele lange treinen vol met auto's langskomen. Kijken wat een nieuwe auto's allemaal. Rijden en rijden allemaal dezelfde auto's. Ford Rammekes. Dan wachten we er even. Ja. Ja, ik zit achter die witte auto. Jop. Dus nu rijden we naar Ford Rammekes, whatever that may be. Nou, we staan hier bij de haven van Vlissingen. Het was een lekkere rit hier naartoe. Zoals we eerder zeiden, het is heerlijk weer. En we kijken nu even een beetje rond in de haven. Daar een booreiland in de verte. En een grote ponton. Er komt daar een binnenvaartschip aan. Toen we net aankwamen rijden, werden er een paar funderingspalen voor windmolens op zee weggesleept. Maar die hadden we net niet op video, helaas. En hier staan onze motors. Vincent 1200 ST. En mijn Goldwing 1200. Met duct tape op de voorkant in verband met een verloren roostertje. En op de achtergrond, ik weet niet of je het ziet op camera, een heleboel windmolens.
Zo, nu gaan we dadelijk eerst eens even ergens een bakje koffie drinken. En dan rijden we weer terug naar Hoge Heide. Nou, dat was de haven van Vlissingen. We hebben gelijk even de gelegenheid gebruikt om wat foto's van de motors te maken. En nou gaan we even ergens een kopje koffie drinken. En daarna dan rijden we weer terug naar Hoge Heide. Dus nog eventjes lekker genieten van dat het zo'n mooie dag is. Van een bunkers allemaal. En een bobbelweg zeg. Wel een leuk dorpje hoor. Oh. Hangt. Nou, we hebben lekker koffie gedronken in Rittem en we gaan nu op ons gemakje weer naar huis rijden. We stoppen de video hier maar. Ik hoop dat je het een leuke video vond. Als je hem leuk vindt, abonneer je op ons kanaal, geef een duimpje en tot de volgende video. Houdoe!